En van de morgen weer het 4. Rein, lichte rein, een paar buien, buikjes, in de plak wat meer wetter als het orenplak, maar het blijft droeg en ik de komende dagen steen in het teken van haast helemaal droeg waar. Of het moet morgen wezen dat er nog een buiken voor komen kan. Joen en vannacht. Opklarings, maar ik kom eens op mist of mistbanken, een waarschuwing van het verkeer. Het kan hier in de damp worden en de temperaturen zijn 10 graden, misschien op plakken nog 9. De wind komt uit verschillende richtingen, is er haast net zwak of matig. Dan morgen hoe eerst bewolking en kans op een bui of een buiken. Hield vooral van het westen, noordwesten en van het watergebied op orenplakken kind wel eens heel droog blijven. En de temperaturen morgen passen nog altijd bij december 23 graden. En de wind die komt uit verschillende richtingen, ja, die zal zwak of matig wezen. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. En dan komen we een basis in, een tongetje, een vreed, 3 droege dagen op een richtje. Ja, de temperatuur komt tot leger te liggen. Maar waanzin is het nog compleet simmer, maar zo'n 20 graden als gemiddelde temperatuur. En zeggen we dan naar de tongetje en de vreed, dan komen we uit zo bij de 16, 17 graden heen. Maar dan ben ik nog prima temperaturen voor deze tijd van het jaar. En in het weekend weer wat gruttere kans op wat rein. Maar let op me weten, wat rein. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.